Verdeeld door 4 miljoen zullen wij naar 99 mensen inspreken op een hark zitten over het plaatsen van windmolen in de provincie. In de provincie Hoes in Ljouwert was juist de eerste van 4 miljoen. Het trein van de sprekers ontwet kwam. De budget steert een harde vast van het plan om windmolen te plaatsen in de Isselmar en bij de Oudstudik. De zeehoendengriep die in Duitsland en Denemarken voor een soort zieke en dere business waren, is nu ook in Nederland constateren. Daarom weken waren er al meer dere zeehoenden voen. Er zijn het meestersnaam van de beesten, die zijn onderzocht en er is toch blikken dat het virus nu ook in Nederland is. Van de zieke beesten schätzt 15%. Het virus is afkomstig van vogels. Zorgverzekeraar De Friesland heeft de premie voor de basisverzekering vastgesteld op €101,94 in de maand. Dat is een stijging van €4 in de maand. De Friesland houdt de verheging behind toch €26 miljoen van de eigen reserves in te zetten. De bietencampagne in Friesland rint volop. Van september rond en januari wordt er het werk om de zoekenbieten van het land naar het fabriek in Greenstad te brengen. En dat betekent dat er haast 24 uur daags werken wordt. Vanwege de hoge temperaturen is het belangrijk dat de bieten zo gauw mogelijk naar het fabriek gaan, anders kan er broei ontstaan. Joen en vannacht bewolking met kans op wat stoorijn. Er stiert haast geen wind en het wordt 4 graden. Morgen een soort bewolking en wat regenwetter. Middags komt in het watergebied de zinnen er nog even terug. De temperatuur komt op 9 graden en de zuidestenwind is zwak onmatig.